Reality voor de West-Vlaamse cijferrechten uit Mexico. Heb de Roquan beat. Check dit. Zo'n zware beat en me serieus geïnspireerd. Schreef de letters neer, ik weet niet meer met wat ik bezig. Tel bloedspet is de regelrecht uit mijn blad beland. En zingt zwart dat, verraadt dat, gevoelens dan bewoord dat. Dus er wordt ja, nu ploft me, dan wordt dat. Het geluid van zinnen die te lang en binnen gebleven. Mijn hersenspinsels lekker carousel dat bleef steken. Nu verloren de teugels en vloog ik uit de bocht. Losgekomen van mijn paradepaard begin ik hier met tocht. De wereld is mijn speelveld, was al verre gekrocht. Maar in mijn strijd tegen de roest spit ik de jongen van het bord. Ik begin er opnieuw, van beneden af. Maar zowel de levenslessen als de zwiepslag lonk ik het verleden recht in de ogen en ik knip ongeveer. Zonder afslag nostalgie neem ik met me mee, maar het wordt donker in het bos, ondanks de vol van de boom. En gesloten door het geweld, smog, corruptie en de drones. Maar achter die dikke rookwalm zie ik een sprankeltje hoop. We spiegel de rivier nog lang en niet goed gedroogd. Op een plek van vloeiend water zien tussen wandelende ogen die zich met elkaar verbinden, pijn op betere tin. En ik zit deel van het verhaal, niet omdat ik het hier vertaal, omdat ik aan mijn eigen zwartkalligheid evenveel moet werken. Want zonder innerlijke balans en positieve ambities raken niet veel verder dan synestie van petitions. Dus het is dit voor transition, 2015 wordt de geboorte van de positive edition van het artistieke. Liever gelukkig arm dan triste Griek. En soms is worstel mijn principes en de besmettelijke ziektes. Ik heb zucht, jaloezie en het meekabbel met consumisme en het complexe, de onopgeloste paradoxen en in het trappenritme nog geen hart te kunnen volgen. Alles is mogelijk, maar stress zie niet met oneindige keuzes. Ik zie eenzaam individuen mee strompelen in de meute. Voelt dat er het wat misgaat, wat niet meer kunnen benoemen. Maar zien er vele meningen, maar wie kussen verzonnen. Er zijn hopen haalt, maar vele mensen verhongerd. Soms moet je het echt mee, maar of het leven echt apprecieerd ligt van de tunnel is wet. Maar we staan in zwart rond die kist. Hij wordt pas wijzer met de jaar, nog niet genoeg en vergist. En wanneer dat het meeste weet, is dit vertellen van het onderspit. Maar anderzijds wil me terugkeren naar die kinderlijke blik die eerlijk en ongedwongen is, nog niet enorm gevangen zit. Achter lang analyseren, concluderen we dat het beste is van niet te veel te pezen en genieten van deze relaxte rit. Maar ondanks dat het tegenstrijdigheden de essentie is. De essentie is de paradoxen van het leven hier opgesomd door ik. Reality, op Roquan beat. West-Vlaamse cijfer 2015, merci voor het luisteren.